Wat kost het gipsen van een been? Hoe duur is het aanbrengen van een spiraaltje of het verwijderen van spataderen? Zorgverzekeraar CZ heeft de behandeltarieven van ziekenhuizen voor de eerste keer vrijgegeven. Opvallend zijn de grote prijsverschillen. In het ergste geval is het ene ziekenhuis 45 keer duurder dan het andere. Laten we een willekeurige kleine behandeling nemen. Het vaststellen van vitamine C in het bloed. De wettelijk vastgestelde maximale prijs daarvoor is €23,32. En dat betaal je onder andere hier in het Academisch Ziekenhuis in Maastricht. Maar dat kan veel goedkoper. Nog geen 40 kilometer verderop. Hier, bij dit diagnostisch centrum dat nauw samenwerkt met het ziekenhuis van Roermond. Daar komt het prikje. Hier kost het bepalen van vitamine C in het bloed €1,64. Dat is dus 14 keer goedkoper dan in het ziekenhuis in Maastricht. Wij zijn een relatief kleine organisatie. Wij hebben niet een hele batterij aan managers die wij aan het einde van het jaar ook moeten betalen. En daarom kunnen wij die tarieven laag houden.